er wordt al druk gespeculeerd over wat dat nou precies mag betekenen. Ik zal niet herhalen wat er gezegd is, maar hè Mitch? Sotto un tetto. Dat is Italiaans denk ik, hè? Sotto un tetto. Maar wat een grappig pand. Oh. Oh jee. Goethestraat. Ebisch, Gommans, Ebisch. Weet je, als kom. Juist. Het belangrijkste is dat de persoon in kwestie ons kan vertellen wat sotto un tetto betekent. En anders is er nog een deur. Ik kan natuurlijk ook zo zien dat... Goedendag. Oh, goeiedag. Ja, ook gerne. In Echel? Ja, in Echel. In Echel of Een bekend gezicht. Ook nog? Ja, Ja. wist ik veel, dat is toch geen woens. Ja, dat wist ik niet natuurlijk. Goeiedag. Goeiedag. Frontman van Sloetingstiet. Tegenwoordig wel. Tegenwoordig wel, ja. Hier zat hij op de bas, hè? Ja, Ja. ja, daar kan ik weer ook over mee praten. Dat Hè, kent over de gewoon, bas. hè? Over de Ja. bas kunt ze met praten. Ja. Zeker. Hé, maar wat een te gek hoes, man. Ja, dank u. Dat is het. 2022, zag ik. Ja, te zien we gewoon wonen, ja. Dus als de zus ben ik nog bezig. Oh, dat is 10... Ja, daar hebben wij gewoond. Dat is het stuk, zeg maar, daar zien we begonnen. Is dat 10 een auto? Ja, Kalterplaat? zeker. Ja, zeker. Nou, dat gaan we dan ook vooral doen. Ja, toch? Maar wie Ja. wil, want door woont weer... Ja, dat zijn mijn schoonooiers die wonen daar. Ah, kijk. Schoonooiers wonen aan deze kant, zeg maar, Onger. En ik woon aan deze kant en mijn kinderen die hebben de bovenverdieping, zeg maar. Dus die hebben plaats zat. Ja. Ja. Goh, je moet even bijkomen nog, want dat had ik dus eigenlijk niet... Ja, ik wist Ja. wel, dat is tegen in het Engels zoiets, maar... en wie heb je ook dan bijeengegooid? Want het is natuurlijk tegenwoordig lastig. Gaat te bouwen, gaat te kopen. Was dat een logisch verhaal? Nee, helemaal niet. Want wij zijn in 2018 hebben we begonnen. Dus, en Mariet heeft vroeger in de gemeenteraad gezeten. Die nog spreekrecht door aangevraagd. En het plan wat wij hebben, zeg En maar Mariet samen, is? Mariet Ebisch, Ja? om dat samen te doen. Maar dat mocht toen allemaal nog niet. Tegenwoordig zijn de regels gaat veranderen, gaat het allemaal makkelijker. En, maar daar hebben we nog echt flink werk aan gehad. En dit voor elkaar te krijgen, om samen. Want ja, het is niet normaal om samen met die schoenooiers een hypotheek aan te gaan, zeg maar. Want dus banken zien er een beetje huiverig voor. Ja. Dat zeg ja. maar. En ja, toen is best wel wat water door de Maas gemotten voordat we dat zoiets hadden. En toen hebben we, ja, in 2019 hebben we dat zoiets gekregen. Dat we, ja, dat we mochten gaan bouwen. Ja, en dan moet de ganse circus moet dan op gang komen, zeg maar. Dan moest, ja, we hebben dan gans hout gebouwd. Ja, te gek. Ja, volledig hout, alles. Dus ook de constructie is ook Ja, allemaal... alles is hout. Gans. En, Ja, zoals gedaan is in de straat, hè. Nou ja, Er stond al de- zoveel steen. ja, nou, ik mag het misschien niet zeggen, maar naar mijn smaak is dit misschien wel het leukste stukje Echel. Oh ja. Ja, omdat hij ziet dat streutje, gans Ja, ja. aan de achterkant Ja. met die allemaal die frivole tiny Ja. huisjes Ja, en zo. ja. En Ja. ben ik ook al een keer met cameraman Sander. Ja, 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 kan ja, zich ook precies. gewoon Dat kwam te voet, denk ik. bijna. met dat leme huisje wat er leed Ja, en zo. ja, En zeker. immers Ja, de ja, echt ja. totaal off-grid is gegaan zo ongeveer. Dus dit is wel een hukske Echel waar van alles gebeurt. Van alles gebeurt inderdaad. Ja, dat is. Maar Maar- dit kan ik door, ja, dit,
Ja, dat is een neebouwplan en deze kant, zeg maar, daar was allemaal ruimte voor ruimte. Dus die kabels die zien allemaal wat groter als aan deze kant. Ja. En, dit was het laatste kabel wat heel hoog. Oké, dus het was niet al grond die een eigendom was van Nee. Prins Groenelders? Nee, Of... we hebben dat, we zien gewoon op zoek gegaan. In eerste instantie dachten we, wie we eigenlijk besloten hebben om samen te gaan bouwen, dachten we eerst van, dan gaan we een huis kopen en verbouwen, zeg maar. En daarna kwam eigenlijk gauw genoeg de gedachte, dan moeten we misschien neebouwen. En ja, vanuit daar zien we heen gekomen. Veel zelf gedaan? Ja, we hebben de bootcamp hebben laten zitten en binnen hebben we alles zelf gedaan. Dus alles... En dit is eigenlijk de ganse familie? Ja. Ja, precies. Hey, maar door heb je dus eerst gewoond? Oh mijn god, kijk dan toch. Ja, jongen. Is dat allemaal dezelfde kavel? Dit is, ja. Oh, wauw. Oh, jongens. We zijn zoeren begonnen, zeg maar. En nou, achteraan zien we er teruggekomen. Nou zien we dit aan doen. En die stienkers die lezen zelf? Ja. Dat heb ik 20 jaar lang gedaan, dus dat lukt me nog wel. Ja, ik wist eigenlijk niet wat die een beroep was. Maar de strotenmaker Ja, in de bouw? Ja, ik heb altijd in de wegenbouw gezeten. En tegenwoordig ben ik conciërge op het bouwen. Sjoe. Maar nou even niet. Nee, ik heb mijn ontstoken tank, en ik moet zo naar een tandarts toe. Is het een pijnlijk verhaal? Ja, ik lig echt al, nou ga je het wel weer, want voor mij man niet, als ze me huren sproot, echt gewoon een dubbele tong van de pienstellers. Oh. Dus ja. En ja, hoe lang is het al? Ja, vannacht kreeg ik dat. Dus we kunnen blij zien dat ze een beetje uit die weert kunt komen. Ja. Ja, nou wel. Hey, moet er dadelijk stevig gesleuteld weer? Of, Ik weet het niet, ik hoop niet al te stevig, maar ja. Ja, daar is er niks aan. Oké. Bist je iemand die normaal gesproken wel met een gerust hart naar een tandarts giet? Jawel, Ja? jawel. Oké. Hé, maar conciërge. Ja, conciërge. Nou, ik heb ook een kameraad en die is op een gegeven moment ook het een totale carrière move gehad. Ja. Die is op een gegeven moment ook op een grote school gaan werken, ook in een conciërge-achtige Goede rol. school bij Jurgen Lom? Nee, dat is in het zuiden. Ja. En Lei, als ze zit te kijken. En die is helemaal op zijn plek. Ja. Geldt het voor dich ook? Ja, ik kwam erachter dat ik werkte eerst bij Doc 6 en gewoon dat liep anders dan ik gedacht had. En op een bepaald moment dacht ik, wat ga ik nou doen? Toen werd ik gevraagd op Bouwens of dat ik een project wil doen. Daar hebben ze een festival organiseren ze door en of dat ik zo'n muziekclubje wil begeleiden. En toen kwam ik eigenlijk met de jeugd zo aan de gang. En vanuit daar kwam er een vacature vrij. Toen dacht ik, eigenlijk mocht ik daarop reageren. En ja, dat is nou 3 jaar geleden. En dat bevalt me echt goed. Ik vind dat echt leuk. 3 jaar geleden, Ja. dan zien we weer in 2022. Ja, dan zien we weer in 2022. Dat wordt zo Ja. best een drukke periode. Of de afsluiting van een drukke periode. Ja, goed. Ja, dat is altijd druk, toch? Ja. Maar Rekeninger. Ja. Ja. Het is zullen verder te gaan. Het lijkt wel een soort van klein kunstwerkje, man. Ja, joh. Ja. Ja, het moeilijke, maar het fine werk moet nog beginnen. Het fine werk moet nog beginnen, ja. Hé, maar worden we Ja. op aanzien geslagen? Ja. Wat denk ze? Waarom we je aangebeld hebben uiteindelijk? Ik heb geen idee. Echt niet? Nee. Sotto houdt un ons- tetto. Sotto un tetto, ja. Italiaans? Italiaans. Ja. En wat betekent het? Onder één dak. Oh. Dus ja. Wie heeft dat bedacht? Inge, mijn vriendin, die zei altijd, ik wil toe zijn naam geven. Dus, en die kwam er met. Nou hebben we al veel namen gezien op gevels in de ganse provincie. Ja. Maar dit is wel ruig. En dat had Inge Ja, ook we hebben, bedacht? ja, we hebben al gedacht, misschien moeten we weer aan een QR-code neerzetten of zo. Zo van, wat betekent het? Je zou bellen nu al aan hem te vragen, Nee, maar even dat- behalve wie. Ja, nee, maar wie het er net op stond, zeg maar, kwamen ze wel, als we dan liepen, dat mensen dat vroegen. Ja. Nou, dat is wel grappig. Ja. Ja. Aan het begin zei ik al van Sloetingstiet. Ja. Nog steeds stevig aan de weg timmeren. Ja, zeker. Ja? Ja, volle sas. We Want- hebben wel een ganse wisseling in de bezetting gehad, zeg maar. Dus eigenlijk zien we een nieuw bandje, maar
ja, het gaat door en we zien ook weer vol aan, zeg maar. Ja. Je merkt dus in het begin wie Jo weg was, dat we iedereen een beetje het zoeken was. Dat was de zanger, de was de frontman, zanger, de ja. echte frontman ook. Ja, precies. Dus toen waren ze een beetje zoeken en nou zijn we 2 jaar verder en nu is alles weer geland en zitten we weer in de flow en zien we weer eigen liedjes aan het maken. En vorig jaar bestaan 25 jaar, dus hè? Zijn we ook weer terug in Aarsen, want dat is dicht bij mij in de buurt. Ja, Aarsen Heb dit je jaar druk niet. gestolen, hè? Nee? Ja, nee, Aarsen dit jaar niet. Hoe is het in Lom? Ja, ik zal ze aan een boer rammelen. Ja, rammelen dan een moem. Als ze ook kunnen betalen. Door. Hey jongen, leuk dat we even mochten komen kijken. Ja, Sotto un tetto. Zo toen dat Ja, Grappig. cool.